Nou, hier staat dan de urn van mijn oomke, de heer Adam Jaarsma. En die huisman het hier al een hele tijd. En die staat hier al jaren in kost. En in diezelfde kost, daar staat ook een heel soort van zijn sammeling aan de antiquarische boeken. Hier een bijzondere boom aan je oomke. Ja, dat weer wel. Ik denk dat er aan mij misschien ook wel, mijn oren broers, die hier net ook wat drokker op een oor met natuurlijk. En misschien vielen er aan mij ook wel, dat sammeling, dat zie je mij ook in bloed. Had ik natuurlijk ook wel enigszins van hem ook oernoemd, denk ik. Maar dat er toch van, daar moet het maar heen. En dan famke je een roodkapje. Maar zie je Baba en die muziek. En dan hudde dat niet met vrede dat die oren ik reed. Oh, du dacht er. Nu reed ik zien kwijt. Duizenden kilometers moet er fietst ha om te luisteren naar de volksverhalen van de vertellers in de Wadden. Meer dan 16.000 lezen er opslaan in de archieven van het Meertens Instituut voor Volkskunde in Amsterdam. En dat maakt het Dam Jaarsma van Jestermar tot een van de grootste opvondelers van volksverhalen in Europa. Een collega dus van deze sammelers uit Duitsland, de broeren Grimm. Jaarsma verzinnen zijn bree als helppredikant voor de vrijzinnig hervormde gemeentes in de omkreten van Jestermar. En hij wie ook godsdienstleraar. Maar schreeuwen en sammelen, daar ligt zijn passie. Zijn grootste verdienste is het sammelen van maar liefst 16.867. Dit jaar is het 100 jaar dat Adam Aukes Jaarsma binnenwaart. En het wat tijd dat zijn werk de aandacht krijgt die het verzinnet. Het ploegje Jestermarders had het oppakt en had 2014 optuigen met een bomvolle agenda. In geerwerking met de familie, de treie neven Jaarsma. Ik sta hier dus in de tuin van de ouderlijke borgerij. Met mijn broers, Errit en Auke. Ikzelf ben ik Japik. Wij zijn de drie neven van Ommedam. En uw mem, zijn zuster, die had hier werken met mijn heid. En die is hier 1942 gekomen. Vanaf dat moment werd er dus een contact met Ommedam. Uit de boren wij naar het Witvindt. Dat we eigenlijk zijn tweede thuis. Wie een eind nog naar huis staat en het Witvindt, dus we eten in de pauze van een squalle, eten we met z'n drieën bij Ommedam. Dan wennen in zijn ouderlijk huis in Jestermar te jaren met zijn broer Okke, die het boerenwerk die. Het huis is nog altijd in de familie en wordt verhierd aan kunstenaar Gosse Koopmans en zijn vrouw Sharon van Beek. Het is toch wel zo dat het heel ingrijpend verhoor is. Hè? Hier staat de goede tafel. Auke, hè, hier. Ja. Zie je morgen? Ja, dat is die boekenkast In een boekenkast achter. Krijg dat op de tongenstelling. Daaronder zit een dwarken en dat is dan de wijnkelder. En dat zit eigenlijk onder de trap verborgen. Dit is inderdaad zijn werkkamer waar er zit te schreeuwen. En dat hebben we op een kelling en ik een proberen een beetje na te bouwen. Dat werkt zijn vastplak. Dat zit er ook altijd. Hier zie je er altijd. Ja. Ik nou zit. Daar, ja. Altijd zijn vijfplak. En wij zien dan de hoeshuis. En de hoesas Die hier. zit op het eind van de eind, tafel. die zit daar. Daar en het... En kwam je hem nou graag bij Omke dan thuis?
Ja, tenminste, dat is altijd wat nice natuurlijk. Of hij hier wat mij nam, dat moesten we zien. Dat is ook wel vaker het geval. Hoe vind je het, Jere? Ja, wat natuurlijk ontbreekt de man mister. Hè? De geest van die kamer is eruit. Mijn heid, hè, die wie boer, en ja, die wie altijd op een boerderij bezig. En wat die u net bijbrengen, koe of wat ik in tijd voor hier, nou in dat god, daar zit mijn omke, of daar sprang mijn omke in. Mij, ja, al zijn kennis, hè, wat er u kennenleerde, hè, ik in Boeteland, we gingen met hem naar Parijs daar onder oren. Ja, dat weer toch voor u natuurlijk als Ben, weer dat iets heel aparts. Dus dat is iets, hè, dat er u als het ware meer van de wereld schelitten had. Dat je hem omke een heel bijzondere man weer. Beseft niet hem dat vroeger, hè? Nee, eigenlijk net zo goed. Hè? Wij zijn er letter natuurlijk, bij wij er achter kwamen, dat het toch wel een hele bijzondere man west is. En toen we wat ouder waren. We zijn wel buitengewoon, maar we gingen net in de gaten dat we zo'n bijzondere omkingen. Nee. Ja, we namen het alleen maar en om dan weer er wel en die dier wel. En dan weer natuurlijk echt een grote genegenheid. Hè? Van hem naar u. Je houden dus van jouw omke dan. Ja, en hij houden van Jim. Ja, beslist. En hij jezelf geen bern? Nee, hij is al geen Ben. En ik denk dat dat natuurlijk een rol speelt. Ja. Ja, in de baan met Jim. Ja. Omdat ik vaak mij in zijn preken tagang, hij woonde vaak in een BMH. Taxis die er nooit doen, hij fietst altijd. En meestal slagen dat ik wel. Maar we hadden een keer meemaken, ik denk, nou, dat zie je niet weer, misschien niet ook, maar in die buurt. Dat we dus, of hij moest spreken in Merum, dat lijkt je bij Doezem, in Grijnsland. En nou, heel gezellig onderwijzen, die prachtig waar. En we zochten de tour van Merum zochten we al steen. Nou, dan moest er even heen, zo er even wijzen. En ja, we wisten er dan net. Toen zei hij, ik was zo verschrikkelijk, ik krijg het zo benauwd. Ik ga zo'n hart kloppen. Hij liet een hartritmestoornissen. Die zei, ik mag van de fiets al. En nou ja, dat gebeurde wel eens vaker, dat er even aan zelf komen moest met die hartritmestoornis. Maar deze keer ging het weer heftig, want hij ging lezen. Hij ging in de berm lezen, uitgestrekt. En daar stier ik als lied bij hem bij. Ik was een jonkje. Ik zei, wat had hem dan nou, wat is dit? En die zei, is dat net zo vol, dat ik maakte me zwaar en ik denk, wat gebeurt hier? Wat zal dit worden? Wat had hem dan nou? En toen zei hij ineens, na een paar minuten, het wordt wel wat beter. En nog even later, daar gaat hij weer staan. En hij zei, ik kan weer fietsen. Ik zei, nou, kleer. Hij praatte verder echt nergens hoor. Het wonderbaarlijke wie dat we fietsen naar die kerk daar. Ik zie hem nog erin. Door het paard, tussen die kerkenbanken in. Hij voeskert met de kerker hier meesken. En hij draait zijn preek al. Nou, van mij wie dat toch een heel angstig moment. Dat die man die daar even in die berm lijkt, dat diezelfde man daar van op die preekstoel zit. Maar goed, het ging heel best en we gingen in huis en we hadden er nooit meer op praten. Al in de jaren 30 begon Jaarsma met het vastlezen van volksverhalen. Dat werd bekend op het Meertens Instituut in Amsterdam, dat ze onder leiding van directeur Voskuil dwaande wien met een ambitieus project om de hele orale verhaaltraditie van de lege landen in kaart te brengen. In de jaren 60 en 70 heeft Voskuil 24 verzamelaars op pad gestuurd in heel Nederland. Dus van Limburg tot Friesland en Noord-Holland enzovoort. En 23 mensen die hebben iets van 16.000 verhalen met z'n allen verzameld. En Dam Jaarsma heeft dat in zijn eentje gedaan. Goed, hier hebben we dus de eerste doos uit de collectie Jaarsma. En dit is verslag nummer 1.
Hier is Iris Jaarsma in 1965 op bezoek geweest bij Geeske Kobus van der Zee in Nijega. En toen gingen ze, toen reden ze. Maar dan weer hem nooit in voorbij reden. En die oren bleven iedere keer op zijde. En wat Hudder had er hier, met Hudder had die oren ik reed. Oh, toen dacht er, nu rijd ik zien de kwade. Want dat kent nooit. Maar eigenlijk kwam er bij het stap dat Famke wennen. Hij woonde hem gauw al en kon het meer. Dit is Geeske Kobus, een van de vrouwen dat hij geregeld kwam om verhalen op te tekenen. En dit bandje is te jaren met Voskuil, de man die het ook in de boeken van het bureau schreeuwen had, dat Dam Jaarsma in voorkomt. Ze gingen te jaren naar Harta om Ja, verhalen dat te hier jaren. eens een keer betocht zei van, nou, Geeske Kobus wie de jongen die de meeste verhalen vertelde aan Jaarsma. Daar kwam hij, ik denk ik het vaakst, zij wist ik het meest. En daar wil Voskuil een keer mee om haar zelfs te jaren. Dit verhaal gaat door een hutridder die gauw naar de Vaanbol. En die kan heel hut rieden. En dan denkt hij van, oh hé, er zit hier achter me jongen. Dat kon ik weer wel eens bij de duivel. En hij riet nog hudder. Dus hij is heel veel achter de poest. En dan bent hij al op beenstap bij het Famke thuis. En dan komt er die naast hem te zitten en die zei, nou Jo, kan ik hut rieden? En dat bleek ik een hutrieder te wijzen, niet naar een Famke mat, wat de pleets verderop wennet. Dit is toch zijn schaduw? Nee, dit is niet zijn schaduw. Nee, Nee, dat dacht ik eerst ook. Nee, dat dacht ik eerst ook. Ja, maar Nee, dat dacht ik nee, niet beide. Man, dat is hem beide. Maar dan ken je elke nog net. En, dat ken ik ook. Maar u hebt een ander verhaal verteld over een schaduw. Dat is Voskuil, hè? Dit is Voskuil. Nee, dit is niet zijn schaduw. En dat is Dam. Dat dacht ik eerst ook. Het wrielt wel eens, zei nou en dan. Dat Voskuil zei van, ja, maar dat hebt u niet verteld. Ja, dat heb ik wel gehoord in Twijsselerheide was iemand. Of dat heb ik op de Groninger Klei wel gehoord. Hij wil wel heel graag jaren litten dat hij wel weet wat verhalen wij komen. En dat hij wel wat weet. Dat is wel, ja, er zit wel wat wrieuwing tussen die mannen. Voskuil viert Dam Jaarsma ook op in zijn romanriege oer het Meertens Instituut, het bureau. Dam Jaarsma is hier Jaar Damsma. Meneer Damsma? Ik heb uw brief gekregen. Kom erin. Nog even mijn fiets op slot zetten. Bent u op een fiets? Toch niet uit Amsterdam? Het heeft natuurlijk ook te maken met die stijve man die Voskuil zelf was. Dat was ook maar een stijve Hollander uit Amsterdam. En ja, dan wil dat wel eens niet helemaal klikken. Maar, dus hij was wel enerzijds heel tevreden met het werk dat Jaarsma deed. En hij begreep ook wel dat Jaarsma een manier had om aan iedereen verhalen te ontfutselen. Maar ja, tegelijkertijd kon hij zelf niet echt overweg met Jaarsma in de zin van dat ze vriendelijke gesprekken. Het bleef een beetje stijfjes. Maar de deur van de laatste vertellers in de woorden steert ook de verteltraditie uit. Dam Jaarsma hier al betiet in de gaten dat het 4 voor 12 weer en zocht de oude meisken die een skat om verhalen hierin op, voordat ze het alle jaren meenamen in haar graaf. Andries Bijma, bijnaam Zwarte Anders van Boelensloon, wie een mollevanger. Een beroep dat best wat opsmiet. Hij koer er een mooi boerenspultje van keepje. Ik ben op een paard naar het wemplak van een van de mastervertellers van Dam Jaarsma, Andries Bijma. En ik heb een afspraak met zijn pakensisser. En nou, ik ben wel benijd om haar te treffen, want zij haar paken kent. Wij kennen hem alleen nog uit de boeken. Wij maken gebruik van zijn verhalen, zijn bijzondere teltjes. En dan stel ik je dus op het plak op het hiem, wat hij altijd gehouden had, de mollevanger uit de woorden. En dat vind ik wel bijzonder. Mooi. Je zit nog op mij te wachten. Ik zie op jou te wachten. Nou, op dit prachtige plakje, Douwe Kootstra. Henk de Roos bij me. Als ik dan optreed,
Dan begin ik vaak maar te vertellen waar die verhalen wij komen. Hoe bijzonder die collectie van Dam Jaarsma is. 32.000 verhalen in heel Nederland en de helft daarvan had Jaarsma samelen. En dan hel ik er altijd één van zijn vertellers uit. En dan zeg ik, ja, in Boelenslonen wen een mollevangerke. En die was heel bijzonder, want die wist hele aardige meerkes te vertellen. En gewoon meerkes, gewoon sprookjes wien zelfs naai. En die ging protte reizigen, want hij ging gewoon omheen naar Vlaanderen en Duitsland te mollen vangen. En wie veel reist kan veel verhalen. Ja. Dus kwamen we waarom maar een aardige bagage. En dan zit ik in de meeste, nou, je wil zeker wel eens zo'n meerke jaren van Andries Bijma, wat er ook Dam Jaarsma op schreeuwen is. Nou, dan kan ik ze wakker en dan gaan we los. Zodat je dus ik wat om dat verhaal heen vertellen, zodat ze een idee krijgen wat het wij komt. Ja. Ja. En dat het verslijn is. En ik zit er ook altijd bij, want je bloed altijd onderwijzen verzeld. Als Jaarsma in het west wie dat al je wijrekken. Wie er niet van oerbleun. Je kwam met de fiets en dan kwam er binnen. En ja, wat ik me herinnerde, dan gaan we er zitten. Een heel rustige man. Ik zie een uitstraling, heel rustig. En ja, viel die er wel bij dan. Ja. Ik als band zijn, dan denk ze, nou ja, die man is rustig. Ik jouwt in het begin gaan ik voor de eerste niet te praten. En wat het was zo natuurlijk. Ja. En dat ik dan, nou ja, net praten moest. En paken praten wel. En hier schreeuw dan. Maar verder zijn uitdrukking ik heel ja, rustig en hoe moet je dat zeggen? En ja, een uitstraling van het komt van goed, zei iets. Ja, vertrouwenwekkende persoon. Ja. Die je graag jouw verhalen te betrouwen. Ja, zo kan je het en het kenmerke werd de tafelstier, de etenstafel. Ja, uw ouders om hier zijn beliedenis die in droegen ham. Dat hij kwam op een jong waarom. Doet er een grauwe eike bij hem daar weer, wie er een lied hondje en jonken hem kwam. Dat weer bij hem bleun aan hoe sta. Neven zijn ouders om hier dat de duivel wist. Toen ze hier deuntje in hem oren. En doet de ouders om thuis weer, hier gewoon elke hier een zwitdrip aan. En de meesten hier in omkrieten in het dorp. Wat vond die van? Van Andries Bijma, de man van de vertellingen, van de verhalen. Ja. De man die het geregeld Dam Jaarsma van de fietsvoel. Ja, dat zit ik hier, die vond ik natuurlijk vreemd. Dat vernam ze van de meesten van, doe maar gewoon, dat doe je al nu even nog. En ja, door die werk en die verhalen, ja, soms ze weer wezen, soms net verzend wezen. Of, nou ja, natuurlijk gaat er verhalen omheen bouwen, maar de meesten die vonden het wel vreemd, ja. Dat we dat deden, dat we die verhalen al je vertelden. En ja, een beetje grutsprek dan, hè, dat ze dan zijn ik. Maar ja, dat zeg ik, hier had Blokkers die verhaal aan kent en ze niks van de meesten kon lutsen. Ja, want Dam Jaarsma had hem goed uitkwarken. Ja. Die ging onder de boom van de pot daar om het laatste verhaaltje eruit te halen. Ja, ja, alles eruit te halen. Ze krijgt, zoek je dat net zeker, want ik ken ze het net afschreeuwen als Jozef mij vertellen. Maar ik roes het op een dikke 400. Dit is net Dam Jaarsma, maar Ipe Poortinga. Hij zamelde volksverhalen voor de Frieske Academie. Jaarsma had hem de kneepjes van het vak leerd. Zijn boeken binnen een standaardwerk worden in de Frieske literatuur. En zijn naam is volle bekender als die van Jaarsma. Ipe Poortinga van de Frieske Academie, die is op een gegeven moment ook gaan verzamelen. Daar was Jaarsma helemaal niet blij mee, want hij begon onder de duiven van Jaarsma te schieten. En daar was hij boos over, dat is duidelijk. Hij noemt Ipe Poortinga in een brief aan Voskuil noemt hij hem een onderkruiper. Poortinga heeft natuurlijk een soort 1001 nacht van Friesland gemaakt en uitgegeven. En er was natuurlijk wel het dilemma van, gaan wij dat spul van Jaarsma nou ook nog op papier uitgeven? Heid en Dam die hebben een hele tijd bevriend geweest. Die gaan er te ger op uit om naar boel geworden en want die Heid hoorde ik van al het spul. En ja, die gaan die vliegen overal heen, hadden er wat te vinden wie, te halen wie. Als Dam Jaarsma maar ergens te jaren kreeg van
Er is weer een oud speeltje wat afbrutsen wordt. Of dat nieuwsgierige hoekje dat verdwijnt. Dan waar is hij attendeert dat er dus dat nog even vastlezen moest. Dus het waande had is hij een hele grote tekeningen hier dus omkriet maken van oude woordhoeskes en dat soort dingen. Constateer wordt vaak als negatief uitlijn, maar het is als leefdevol zien. Respect voor waardevolle dingen. En dat jou in een bepaalde traditie stenen die het net automatisch inhoudt dat je dus alles maar voortdondert. Maar dat je de goede dingen en de goede elementen daarin, dat je die eerst bewaar je. Daarbovenop, ja, dat zit net in dozen. Dan kan je wel zien dat het wel nieuwsgierig om in beeld te hebben waar al je oud materiaal staat. Oude meubels staan erop, binnenmeubels staan erop. In de dozen daar zit van alles en al wat in. Maar dit is een van de ruimten waar wij dus het materiaal of de tentoonstellingen wij helden. En waar we dus nog wel eens materiaal zien komen waar wij het bestaan echt net van weten. In totaal zijn er ongeveer 4 van deze rompen binnen. Met materiaal, ik heb meer boeken in staan en dergelijke. Waarom samelen Dam nou zo volle spullen om hem heen en verhalen? Wat is dat nergens daar? Ja, dan kom je op het gebied van de psychologie eens. En ik ben geen psycholoog. Maar het is wel zo, denk ik, dat vaak mensen die het zo heel intensief doen, dat het vaak ook wel een soort vervanging ergens van is. Misschien een gemis in haar leven, weet ik het wat. Dat ze toch haar leefde, dit ze ergens vervielen, dat ze het ergens in kwijt kennen, die energie. En ik kan me voorstellen dat ik in dit geval mij spelen had. Maar ja, dat kan ik zelf net goed inschatten. Maar je hebben er wel eens dat soort vermoedens en gedachten daarover, zeg maar. Ja, wat beweegt hij nou? Hè? Wanneer ben je nou sammler? Hè? Ik denk de eenzaamheid. Wel. Ik meen wel. Dat vergenoegzamen hem, dat bevredigde hem wel in een heel grote mate. Ik denk, het bij hem, dat had er dat bij hem en dan had er dat. En dan kennen een sjen en een vielen en beetpakken en meenemen en geschikt. Dat jouwde hem een heel genoegen met elkaar. Ja, maar hij werd soms ook wel eenzaam, hè. Dat ik wel zo. Hij zocht ook de gezelligheid. Maar hij had met een heleboel mensen contact. Maar er werd ook een stukje eenzaamheid in. Du machst alleen lycklig frön, omdat du meeske bist. Du hast een wief, du hast de ben, maar er is nimmer die hij ken. Alleen giest in innerlijk paad, van mij en Maartens kaart. Du machst alleen strijden frön, omdat du meeske bist. Freds on die ziel een vertriet, er is net iemand die dit verstiert. Want het geheimste van die net, verriest du nimmer net. Du machst alleen sterven, omdat du meeske bist. Wat diep in die verholen lei, o bitter lied, du nimmst het mij. Und dat du komst waarin te steen, die giet voor werk en leen. Dam hier een hele goeie vriend. Ik doe wel op kon, moet je zeggen. Karel Koenen. Ja. Ja, wat mij daarvan, dat weer inderdaad een goede vriend. Ik ben dan misschien wat ik ben nog bij de broers erom denken, maar ja, die hier net de begaafdheid die om Dam hier. Maar wij als familie ben een wel tegen erkentelijk geweest dat er in dat laatste stuk van zijn leven dus een man ontmoet had, een vriend, die mij hem wel Henry de Koer. Wie er desondanks net meer tussen deze 2 mannen als gewoon een vriendschap? Weten we net. Weten we, hebben we wel tocht, hè? Maar ze wennen net de jaren. Dus nee, ik denk het net. Hij had natuurlijk geen vrouwelijksvlees. Dat zou bij mij altijd zijn. Dat klopt. Er zitten weer een heleboel vrouwen die wonen met hem trouwen. Ja. Trinken, de huishoudonderwijzeres, de directrice van het VN. Nou, er weer nog een massa's vrouwen die graag mij vertrouwen, omdat die zo aardig weer. Maar men zei dat wordt nooit wat, want hij had helemaal net een vrouw nodig. En hij had dus wel een oren geaardheid hebben, dat is vast. Maar dat hij
actief op die manier, daar leer ik niks van, want we hebben nooit iets van nam dat het zou weer. Als hij dat echt praktiseren, dan joeg dat denk natuurlijk een probleem met zijn werk wat hij die. Ja, als Maar- dominee is dat natuurlijk in die tijd heel onverenigbaar, ja, denk ik. Dus ik denk ook net, nee, daar had hij wat mijn broer ook al zei. Hij weer wel wat oors, maar in wat voor vorm je dat nou schema, dat is net zo makkelijk om dat uit te drukken. Mocht het zo wezen, maar hij het nog met hem of mij iedereen hoe praten, dat is onmogelijk. Dus je stel jezelf zo in en je focus jezelf zo. Ik had er mij hier net door, net eens, ik denk er net eens aan. Misschien zou ik het wijzen kennen, maar ik had dat het is en zij ging mijn hele leven terug dat tegen. Die situatie had zich voordiend, denk ik dan. Dat zou kennen, ja. Dat denk ik, Had hij dat dan denk ik nog- zelf. hij zich had het- Dat denk ik zelf. En hij had het nooit ontdaan letten, altijd zo west wie, altijd home west wie. En dus ik weet het dus net. Een busreisje van Tresor en het Meertens Instituut geeft de highlights van Dam Jaarsma bij Del. Heerke Witteveen, Sterke Jerke of Sterke Heerke. Een historische figuur, wel een historische figuur, die verschrikkelijke sterk wie. Hij wenne in de omkrieten van Droegeham. Het wie maar een lietsmansje en je zou net zitten dat hij echt extreem sterk wie. Het verhaal gaat dat een man uit de omkrieten, die je net bekend wie en hem ik net koe, die woer mij Sterke Jerke wrakslie. Dat die patiëntel ter oorzaak paard langs de bouwen op een bouw is in een ontploegjen. En dat wie Heerke Witteveen, Sterke Jerke. En die zei, we gaan de reis heen. Nou, zei de man, ik zie je het wenstee van Sterke Jerke. Even wachtje, zei Sterke Jerke. Hij slacht de heens uit, pakt maar één hand de achterkant van die leerzwieren ploegenbeet en wiest. En hij zei, daar wen het er en hier zit er. Zit het maar. Dus we kunnen straks al die verhalen in de computer stoppen. En dan per onderwerp, zoals de nachtmerrie of hekserij of zo, kan je dit fenomeen over heel Nederland in kaart brengen. Echt op de kaart zetten. Nu komt er dan vandaag een sprookjesboek uit. Dat is een bloemlezing weer uit dat enorme materiaal. Want dat materiaal is zo groot, dat ga je niet meer op papier uitgeven. Er had eeuwenlang een traditie geweest van de oerdracht van verhalen, ook bij ons in Friesland. En dit boek liet dat prachtig zien. Dankjewel. Alsjeblieft. En ik hoop dat je er heel zo wat deel van had. Dat zal denk ik wel wezen, ja, ja. Alsjeblieft. Fijn, dankjewel. Ja, ik zou mooi. Dit is het boek, hè? Prachtig, hè? Daar zit ik vroeger mee krek of ik een Oscar kreeg. Zo blied. Ja, dit is echt de verteltjes die spaken die je had. En die Dam Jaarsma opschrijven had. Dat wordt Rjocht, een Dam Jaarsma. Dat bij de deel van Ipe Poortega. Met te begin bij Rick van het Rjocht, dat dit zo'n boek, zo'n monumentaal boek, hoe Dam Jaarsma verschijnt. Ja, heel mooi. Mooi layout. Ja, een mooi papier. Jaarsma is toch wel wat miskend. Ik bedoel, het Nijboek is voor het eerst dat duidelijk steld wordt. Hij had eigenlijk bij zijn leven net echt de honneurs kregen die het hem takkamen. En dat wordt met dit boek postuum, naar mijn idee, ik wel een beetje recht zetten. Ja, het is iedereen dat er dit met mijn meisje kent. Nou ja, goed. Je speelt Metallica in 1984. Ja, en dat hier staat, daar stier als het ware die foto's die ik zie, en daar winnen ze. Je speelt hem ook. Ja, ja, dat weer Metallica.